So, okay. Well, hello everyone. Hallo Yeah. allemaal. And yes, we are so glad you're here. We zijn heel blij dat u hier bent. And it's very special for me to come all the way from America to see you and to meet you. Het is heel speciaal voor mij om hier te kunnen zijn, helemaal uit Amerika, om u te ontmoeten en u te zien. Yes. And we have a wonderful presentation to share with you tonight. En we hebben een prachtige presentatie om met u vanavond te delen. These are steps that we try our best to follow in our lives. Dit zijn stappen die we proberen toe te passen in onze eigen leven. And when we adopted this way of living, En als we ons aangepast hebben aan dit soort manier van leven, we experienced very good changes in our life. hebben wij zeer goede veranderingen ondervonden in ons leven. And we are happier and healthier and we have more energy. We zijn blijer en gezonder en we hebben meer energie. We can accomplish more and we can think better. We kunnen meer bereiken, we kunnen beter denken. And we can avoid going to the hospital and taking medications. En we kunnen voorkomen dat we naar het ziekenhuis moeten gaan om medicatie te nemen. So that's why it has become our mission to share this information with others so we can help them. Zo is het onze zending geworden om deze informatie met anderen te delen. And we were trained at a lifestyle center in America En we zijn opgeleid in een lifestyle center in Amerika under medical doctors door artsen who have chosen this method of treatment for their patients. die gekozen hebben voor een natuurlijke manier van genezen voor hun patiënten. And so we've been able to work in the lifestyle center with them. Zo we hebben kunnen, we zijn getraind om met hen te kunnen werken in lifestyle centers. And our patients, we call them health guests. En onze patiënten noemen wij gezonde gasten. We see incredible results just in 2.5 weeks. We zien ongelofelijke resultaten in 2 weken tijd. And they come with all kinds of diseases: Ze komen met allerlei ziektes. cancer, diabetes, heart disease, Kanker, diabetes, hartproblemen, autoimmune diseases, auto-immuunziektes, skin diseases, huidziektes. and just all kinds of symptoms where they just don't feel good. Met allerlei symptomen waar ze zich niet goed bij voelen. And we see their health improve dramatically. En we zien dat hun gezondheid enorm verbetert. Okay, so now I want to share with you 8 simple steps that we follow and that we teach the health guests to follow. Ik zou graag met u 8 gezondheidsstappen met u delen die we ook onze gasten leren toe te passen. And I want to encourage you that the changes, they don't happen all at once overnight. En ik wil u bemoedigen met de gedachte dat de veranderingen niet overnacht plaatsvinden. We like to say that health comes with one choice at a time. We willen u meedelen dat gezondheid komt met 1 stap met de keer te nemen. Yes. So if in one day you can make apply a few changes, Als u op 1 dag enkele toepassingen kunt toepassen, you're already on the road to better health. dan bent u al reeds goed op weg voor betere gezondheid. Okay. So let's walk into this information and see what we can find. Laten we op weg gaan en kijken wat we tegenkomen. So we like to call this plan New Start. We zouden onze plan Nieuw Startplan willen noemen. And it's an acronym. En het is een acroniem. Acroniem, ja. Yes. A very simple acronym. Zeer eenvoudige acroniem. And the first is nutrition. En als eerste hebben wij voeding. The next is exercise. Het tweede, beweging. And after that is water. Nadien komt water. And I mean water internally and externally. En ik bedoel water inwendig en uitwendig. And the next is sunshine. Volgende is zonlicht.
After that is temperance Ja. or self-control Nadien komt matigheid of zelfbeheersing. or abstinence from things that are harmful. Of onthouding van dingen die schadelijk zijn. And the next is air. Volgende is Fresh lucht, air. verse lucht, frisse lucht. After that is rest. En nadien komt rust. And the last one is trust in God. En vervolgens vertrouwen in God. And so the first one we're going to look at is nutrition. De eerste die we bekijken is voeding. That looks really tasty, doesn't it? Het is echt heel smakelijk. And it's food that is delicious and healthy and simple to prepare. Het is voeding die goed te zien is, die smakelijk is en makkelijk voor te bereiden. And if you come on Thursday night, we're going to do a cooking class on how to prepare simple, healthy, tasty foods. Ja, en u bent van harte uitgenodigd. Donderdag, als u komt, zult u een kookklas kunnen bijwonen. Om te zien hoe u dat kunt voorbereiden. Yes, and foods that you can try. Voeding die u kunt uitproberen. Okay, so with nutrition, it has been found that a plant-based diet has all the nutrition that we need. Het is zo dat plantaardige voeding een voeding is die alle voedingsstoffen hebben die we nodig hebben. So that would be beans, Dat zou bonen zijn, vegetables, groenten, fruits, fruit, grains, granen, nuts, noten and seeds. en zaden. And this is the way that we have been eating. I've been eating this way for the past 20 years. En dit is de manier waarop ik in de afgelopen tijd bezig ben geweest, waarop ik gegeten heb. And when I adopted this diet, I feel so much better. En toen ik deze dieet aangenomen heb, heb ik me veel beter gevoeld. So, the plants, they have essential nutrients that you can't get from other foods. Deze voeding heeft essentiële voedingsstoffen die je nergens anders kunt bekomen. The vitamins and minerals, phytochemicals and antioxidants. Let's see, waar are you? De vitaminen en mineralen en fytochemicaliën en antioxidanten in planten helpen om je cellen gezond te houden en je lichaam in evenwicht te houden en die kunnen niet ergens anders krijgen. Yes. And in the world that we're in today, we really need a strong immune system. En in de wereld waarin wij vandaag de dag leven, hebben we echt een sterke immuunsysteem nodig. And a plant-based diet supplies what we need for a healthy, strong immune system. Ja, en een plantaardig dieet voorziet alles wat we nodig hebben voor een sterke immuunsysteem. And the plants give your body what it needs to help fight off infection. En de planten geven je lichaam hetgeen dat ze nodig hebben om infectie tegen te gaan. At the Lifestyle Center, this is the kind of diet that we put all of the health guests on. In de Lifestyle Center zetten we al onze gasten op een plantaardig dieet. We put them all on a plant-based diet. Ze gaan allemaal een plantaardig dieet krijgen. It's where we see the greatest results. We zien de grootste resultaten. And when they go home, if they continue this diet, then their disease is reversed and it will stay that way. En als ze naar huis gaan en ze passen deze dieet toe, dan is hun ziekte verdwenen of omkeerbaar genezen. So what's really important with the body is you want to reduce the amount of inflammation. Dus in ons lichaam is belangrijk dat we de hoeveelheid aan ontstekingen beperken. Because the inflammation in your body leads to all kinds of diseases. Want de ontstekingen in ons lichaam leiden tot allerlei ziektes. It leads to cancer and heart disease. Het leidt tot kanker en hartziektes. It leads to endometriosis and just pain, arthritis and general pain in your body. Ja, het leidt tot endometriose en allerlei ziektes in ons lichaam. Yes. So with dairy products and meat, it actually can create a lot, because it's so high in fat, it can create a lot of inflammation in your body. Dus dierlijke voeding is hoog in proteïne en daardoor kunnen allerlei
ontstekingen gaan ontstaan in ons lichaam. I myself had chronic endometriosis, Ik zelf heb chronische endometriose gehad. and I was in a lot of pain. En ik had heel veel pijn. But when I adopted the diet, my husband will go over it with you. En toen ik een dieet aannam die mijn echtgenoot zal presenteren, I became pain-free, and I've been this way for 15 years. werd ik pijnvrij. En ben ik tot nu toe, 15 jaar later, nog steeds pijnvrij. And so now we help other women, and they tell us the same thing, that when they adopt this diet and the plan that we share with them, En nu helpen wij andere vrouwen en zij vertellen ons hetzelfde als we onze plan met hen delen. and they also become pain-free. En zij worden ook pijnvrij. Because it's very important to be pain-free, isn't it? Want het is toch heel belangrijk om pijnvrij te zijn, It's toch? terrible to live your life with pain. Het is verschrikkelijk om een leven met pijn te leven. We have an elderly woman right now that we've adopted as family. She lives with us. We hebben een oudere vrouw bij ons in het gezin opgenomen. Ze leeft samen met ons. She's very overweight. She has diabetes and heart disease. Ze is overgewicht, ze heeft diabetes en ze heeft hartproblemen. She has arthritis and gout. Ze heeft artritis en ze heeft ook darmproblemen. And she was a health guest at the Lifestyle Center for 6 weeks. En ze was een gezondheidsgast in de Wellness Center voor 6 weken. And then she moved in with us, and she's been living with us for about 2 months. En toen is ze bij ons ingetrokken en ze heeft ongeveer 2 maanden met ons gewoond. When she first came, she was in so much pain. En toen ze eerst kwam, had ze zoveel pijn. Now she has no pain. En nu heeft ze geen pijn. Helemaal geen pijn. To me, that's amazing. Voor mij is dat ongelooflijk. Because I know how much pain those kinds of diseases cause. Want ik weet hoeveel pijn zulke ziektes veroorzaken. So we know, let's see, the antioxidants and the plant foods, the antioxidants in the plant foods, Dus antioxidanten in plantaardige voeding, they can, they grab the free radicals that come into your body from unhealthy foods. dus ze nemen de vrije radicalen die in je lichaam komen. So that's why you want to eat these kinds of foods, because they're so high in antioxidants. Dus je wilt plantaardige voeding nemen, want plantaardige voeding heeft antioxidanten. So another really wonderful thing about plant-based foods is they're high in fiber. Een andere prachtige gegeven over plantaardige voeding is dat ze veel vezels bevatten. Fiber lowers cholesterol and stabilizes blood sugar. Dus vezels verlagen cholesterol en stabiliseert onze suikerspiegel. And it's also important so you can have regular bowel movements. En het is ook heel belangrijk op te merken dat je darmwerking gestabiliseerd wordt. Yes, it might be a little bit uncomfortable topic to talk about, but it's very important to have at least 1 or 2 bowel movements a day. Het is heel ongemakkelijk om over het onderwerp te spreken, maar het is heel belangrijk dat we 2 keer per dag naar het groot toilet kunnen gaan. And the meat and dairy, they actually have no fiber. Vlees en dierlijk bevat in feite geen vezels. So you can imagine if you're eating a large portion of your diet is made up of meat and dairy, you're not getting much fiber. Ja, dus je kunt je voorstellen als je voeding voor een groot deel bestaat uit dierlijk en uit vlees, dat je weinig vezels binnenkrijgt. So let's say you have your meat, your dairy, and then you have your refined foods like white bread or white rice. Dus kunt u voorstellen, u hebt vlees, u hebt dierlijk producten en dan hebt u geraffineerde voeding zoals witte rijst en witte brood. So then you're really not getting any fiber. Dan hebt u helemaal geen vezels binnengekregen in uw maaltijd. Which is so important En dat is heel belangrijk to maintain health. Om uw gezondheid te behouden. Yes. So with a plant-based diet, we can reduce our risk for so many diseases.
Dus met een plantaardige dieet kunnen we heel veel ziektes beperken. Heart vermijden. disease, stroke, diabetes. Zoals hartziektes, diabetes, infarcten And mental health disease. en geestelijke ziektes, mentale ziektes. I used to suffer from severe depression and anxiety. Ik leidde aan ernstige depressies en ernstige angsten. And I know a big factor in that was caffeine. Een grote factor daarbij was cafeïne. And when I was able to stop drinking caffeine, it really helped me to overcome depression and anxiety. En toen ik in staat was om te stoppen met koffie te drinken, kon ik mijn angsten en mijn depressie overwinnen. So another wonderful factor about a plant-based diet is it helps you to maintain a healthy weight. En een andere prachtige gegeven van plantaardige dieet is dat je je gewicht kunt behouden. And if you come to where we work, to UG Pines Lifestyle Center, En als je naar de plek zou kunnen komen waar ik werk, UG Pines gezondheidscenter, we have about 100 staff members and students and their family. zult u zien dat we ongeveer 100 studenten en medewerkers met hun gezinnen hebben. And you see that most of them all have a good weight. En de meeste van hen zien goed uit, hebben een prachtige gewicht. What's really amazing is that we have people in their 80s Het is ongelooflijk, maar we hebben mensen die 80 zijn. and they're still working full-time. En ze werken nog steeds fulltime. And they even work in construction. Ze werken in de bouw. They work on grounds. Ze werken aan de grondwerken. They work giving health counseling over the phone. Ze werken met de telefoon. Ze geven adviezen telefonisch. One of them is our business manager. Een van hen is onze business manager. Yes, so I think that they don't have retirement in their vocabulary. Ik denk dat ze geen pensioenwoord hebben in hun woordenboek. They basically work until it's time for them to go to sleep. Ze werken totdat ze uiteindelijk tot rust gelegd worden. It's wonderful. Het is prachtig. I was thinking I would love to do a documentary on these elderly people that live there. Ik zou graag een documentaire doen van deze oudere mensen die daar werken. Yes. So how many of you have heard of forks over knives? Wie van u hebben gehoord van forks over knives? Yes, yes. Okay, you can watch the documentary on YouTube. You just type in forks over knives. U kunt de documentaire bekijken op YouTube. Van als u ingoogelt forks over knives. This is an excellent documentary where doctors, they did a lot of studies on the plant-based diet. Dus de dokters hebben studies gedaan en documentaires over een plantaardig dieet. And they put their patients on this diet. En ze hebben hun patiënten zo'n dieet gegeven. And the amazing results that they were able to achieve. Met ongelooflijke resultaten die ze bereikt hebben. It's a very good one. You can go to their website. Just go to forksoverknives.com. Gaat u naar forksoverknife.com. And you will see you will read about story after story of people who were able to regain their life back. En u zult verhalen na verhalen zien van mensen die hun leven terug hebben gekregen. I love looking at these before and after pictures. Ik hou ervan om naar foto's van voor en na te kijken. They're so encouraging to me. Ze zijn zo bemoedigend voor mij. You can see, you tell right there the pair of shorts. Now he's wearing the shorts in one leg. Je kunt one zien leg. dat hij op de ene foto een korte broek draagt en op de andere draagt hij zich geheel met 2 benen in 1 pijp. Yes. And you can see this entire family, the transformation that they've Je undergone. kunt de resultaten van een hele gezin zien. Resultaten die zij zijn They were able to overcome multiple symptoms and get rid of all of their medication in just 2 years. Ja, ze hebben verschillende symptomen overkomen. Ze zijn van genezen in enkel 2 jaar tijd. Een hele gezin. Van Yes. forks over knives. U Yes. ziet dat. So I highly recommend reading about their stories. Ik beveel u dit van harte aan.
And they have a lot of recipes on their website as well. Ze hebben vele gerechten op hun site. Very tasty recipes. Zeer smakelijke gerechten. So the next step that we're going to talk about is exercise. Onze volgende stap is bewegen. How many of you exercise? Like what kind of exercise do you do? Wie van jullie bewegen? Wat voor soort beweging past u toe? Yeah, you can tell me. What kind of exercise do you Wat do? voor soort beweging doet u? Paardrijden, horse riding. Oh, horse riding. Most of the time it's taking care of the horses. De Yes. meeste van de tijd zorgt ze voor paarden. Yes, that's good exercise. My daughter Dat is zeer goed beweging. she also goes to a ranch nearby us and is working with the horses and riding them. Ja, mijn dochter gaat ook naar de ranch en ze zorgt ook voor paarden. So she knows And how so- much work they are. Ze Yeah. weet hoeveel werk daaraan is. And you have 2 horses. That is so nice. Ze heeft 2 She would, paarden. she would say, "Oh, you're so lucky." Ze zou zeggen, je hebt zoveel geluk door 2 paarden te hebben. Anybody else? Iemand anders? What kind? Walking. That's Wandelen? very good. Walking is very good. And bicycle, good. Fietsen? Fietsen? Yeah. Swimming. Zwemmen? Yes. That is so good. I move in my work. You move in your Bewegen work? tijdens het werk? Yes. Yeah. Yes, it's a good thing. Dat is goed. With hands. Yes, yes, yes. If you're moving around, even if you are doing housework, that's still a type of exercise. Ja, als je met Staircases. Als je met je handen beweegt, zelfs tijdens je huishoudwerk of werk thuis, is al heel goed. Yes. Does anybody do gardening? Doet iemand aan tuinieren? Good, good. Zeer goed. To me, that's my favorite kind of exercise. Voor mij is dat mijn lievelingssoort beweging. Yeah. Kind of meditation. It's yes, Het is een it's soort van true. meditatie, It's so relaxing. It's a therapy. een therapie. Yes, yes. What's that? Op blote voeten. On bare. Yes, I like blote that. voeten. You know about that study. Ja. That's right. Zij weten meer over Yes. bewegen op blote voeten. The bare feet on the soil is very good for us. Yes. Blote you all- voeten op de aarde is heel goed voor ons. Mhm. And no gloves, just your hands. Exactly. Geen handschoenen in de tuin, maar dirt. alles met je handen doen. Yes. You could even give your own health lectures. I can Ja. see it. Yes, Hij kan that's soms good. getuigenissen geven van zijn eigen beleving. Yes. We have a student at UG Pines because we also have a school. In En UG Pines hebben wij een student, want hij of zij leidt ook een And school. she goes walking, and it's in the country. Het is buiten te landen She goes walking barefoot every day. en ze gaat elke dag te voet ergens naartoe. Yes. We used to do that as children, right? We deden dat als we klein waren, als But then we kinderen. get older toch? and we don't do it anymore. En nu worden we ouder en doen we het niet Yeah, meer. so we have to go back to our childhood. Dus moeten we terug naar onze kindertijd. So, when you are doing moderate to vigorous physical activity, it lowers your risk of cancer and other chronic diseases such as heart disease and diabetes. Dus als je matig tot toenemende fysieke activiteiten doet, zal het je risico op hartziektes en diabetes verlagen. Yes, and you can see it moderate to vigorous exercise includes some of the exercises that you've already named. Matig tot sterkere fysieke activiteiten houdt in hetgeen dat u hier opgenoemd hebt. Walking, swimming, Wandelen, zwemmen, cycling, running, fietsen, rennen. yes, and riding horses. Paardrijden. And my favorite one is gardening. Mijn lieveling activiteit is tuinieren. It works all the major muscle groups. Dan gebruik je alle spiergroepen. So the digging, the lifting bags of mulch, pushing wheelbarrows, Dus delven, zakken optillen, tuinaarden, dingen duwen. Het voorziet in kracht en trainen van verschillende. and Yeah, it's spieren. similar to weightlifting. Het is gelijk aan gewichtheffen. So how many of you, when you get done with gardening, you feel tired? You've sweated, right?
Ja, hoeveel van ons voelen zich niet moe als we klaar zijn met tuinieren? We hebben gezweet. I love about Europe is that you all love flowers. Hetgeen dat ik aan Europa zo mooi vind, waar ik van hou, is dat jullie allemaal Yes. bloemen hebben. And those flowers looking that good, they don't just do it by themselves, right? Deze bloemen zien allemaal zo mooi uit, maar dat is niet vanzelfsprekend, toch? It takes work. Het vereist werk. You're out there working Je to bent make it daar look that good. en je verzorgt ze. Ja, je verzorgt ze. Je zorgt dat Yes. ze zo goed uitzien. So I really appreciate that. Ik waardeer dat. Yes. I know how it is. I'm learning to grow flowers and it's not easy. It takes a lot of work and it takes consistency. Ik leer om bloemen te kweken en het vraagt doorzetting en regelmatigheid. The best exercise actually is when you can combine some of the 8 steps, which is you're outside with sunlight and fresh air. Dus het beste dat we kunnen krijgen uit beweging is als we het combineren met zonlicht, frisse lucht en als we dat buiten kunnen doen. Yes, so it's good to do that Het is goed type. om dat te doen. So especially as you get older, it's good to do some kind of muscle strengthening activity, like lifting weights. Dus als we ouder worden, is het goed om bewegingen te doen die de spieren versterken. Zoals gewicht heffen. Yes, because as you get older, you experience reduced muscle mass. Dus als we ouder worden, ervaren we dat onze spiermassa afneemt. So in order to prevent osteoporosis, Dus om te voorkomen dat we osteoporose krijgen, it's good to do some kind of weightlifting. is het goed om aan gewicht heffen te doen. Yes, and you can start at any age, really. En je kunt op welke leeftijd dan ook Yes. beginnen. Yes. So, when you have regular physical activity, you are going to reduce your risk of developing chronic diseases. Dus als we regelmatig fysieke activiteiten hebben, kunnen we de risico op het ontwikkelen van diabetes 2 beperken. How many of you have heard of metabolic syndrome or syndrome X? Wie van u hebben gehoord Ja. van metabolische syndroom of syndroom X? It's very common now, unfortunately. Het komt heel erg voor, spijtig genoeg, vandaag de dag. So it's when you have obesity, diabetes, high cholesterol, high triglycerides, and high blood pressure. Dus dat is als je overgewicht bent, als je diabetes hebt, als je hoge cholesterol hebt, als je hoge triglycerides hebt en een hoge bloeddruk. And when you follow these steps, you can avoid all of these chronic diseases. Maar als je de stappen volgt, kun je al deze chronische ziektes voorkomen. And you can continue to have a quality and quantity of life into an old age. En dan kun je kwantiteit en kwaliteit van leven hebben, ongeacht je leeftijd. The elderly woman that lives with us is also mostly blind. Deze oudere vrouw die met ons woont, is praktisch blind. And it's from diabetes and glaucoma. Dit vanwege diabetes en glaucoma. Yes, and she knows it's from poor choices. Yeah, En ze weet dat het door slechte keuzes gebeurd is. and she regrets it, Ze heeft er veel spijt van. but she is doing everything she can to make healthy choices now, so she can reverse as much as possible the effects. En ze doet alles wat ze kan doen om dat omkeerbaar te maken, om dat te genezen en terug te draaien Yes, met gezonde keuzes. and I feel so sorry for her because she can't do as much as she would like to do, and she's only 75. En ik heb heel veel medelijden met haar, want ze kan helaas niet meer doen wat ze allemaal zou willen doen. En ze is 75. Yes, at this age, there's still so much she could be doing. En op deze leeftijd zou ze nog zoveel meer kunnen doen. And so we really want to help people to avoid getting to that point. En we willen echt voorkomen dat mensen tot zo'n punt geraken. Because it's very difficult on your mental health when you
when you can only just sit most of the time and you Het is can't do much else. ja, slecht voor je gezondheid als je de hele dag moet zitten en als je heel weinig kunt doen, als je beperkingen hebt. So now the next step is water. Volgende stap is water. So it's really important to drink enough water. Het is heel belangrijk om voldoende water te drinken. I hope everyone in here likes water. Dat iedereen hier Drink van water houdt. Good. Yeah. Do you have? Yes, I see you have your water. It's very good to just carry water with you everywhere you go, so you can always have it available to drink when you need it. Het is goed om water mee te nemen, mee te dragen waar je ook bent, omdat het bij de hand kan zijn om te drinken. Yes, and drink even when you don't feel thirsty. En drink zelfs als je niet dorstig bent. And even maybe your water bottle can be a certain size, so that you know you're getting the amount that you need. Misschien kan je een drinkfles nemen met de hoeveelheid water die je nodig hebt, omdat je dan zeker zou zijn dat je hoeveelheid water gedronken hebt. And if you don't mind, I'm going to go ahead and drink some now. Okay. Santé. I love to start my day in the morning by drinking. I like my water warm in the morning with lemon juice. Ik hou ervan om mijn dag te beginnen met een glas water met citroensap. It doesn't have to be. Een beetje warm. Yeah. Een beetje warm. Yeah. So it really helps to wake me up, and it helps with getting the stomach prepared to eat, and also to have a good bowel movement. Het helpt mij om wakker te worden, om mijn maag voor te bereiden voor de dag, voor de maaltijd, en ook om mijn darmen, de darmwerking, goed te hebben. So the CDC, which is in America, the Center for Disease Control. Go ahead. Ja, de CDC, dus dat is een Center for Disease Control, Center voor ziektecontrole in de Verenigde Staten. They found that U.S. adolescents or children who drink less water, they tend to drink more sugary drinks. Dus jongeren en kinderen die weinig water drinken, hebben de tendentie om meer gesuikerde dranken te gebruiken. And they don't have a desire to eat healthy foods. Instead, they have a desire to eat unhealthy foods. En ze hebben ook niet het verlangen om gezonde voeding te eten, maar ze hebben het verlangen om ongezonde voeding te And drinken. they don't have as much energy to run and play. Ze hebben ook niet zoveel energie om te rennen en te spelen. So it's good. Yes. Voeg je ook mineralen toe aan het water, zoals Keltisch zeezout? Do you add minerals like Celtic salt to your water? No, I don't, but I know that that there are people that do. So it's a good. Yeah, electrolytes. Zij doet het niet, maar er zijn mensen die Ja. dat doen vanwege de elektro. Yeah, I think that's a good practice. Het is een Yes. goede gewoonte. Is that what you do? Yeah, You- that's good. Jullie doen dat. Ja. Yeah. The only way how water comes into the cell is Mm-hmm. by use of electrolytes. Yes. And drink Just- water without electrolytes. Then it Come into it doesn't come into the cell. Dus om te zorgen dat water toegang heeft tot op een cellulaire niveau, voegen zij bepaalde Keltische zout aan toe. En dan, Yes. daardoor komt het water in onze cellen. Yes. Yeah. My husband can go more into that one. Mijn man kan daar hierover uitleggen. Yes. Heel gedetailleerd. Yes. These are good practices. Dat zijn goede gewoontes. I know there's a lot of bottled water that's sold already with minerals in it. Dus Like er is reeds veel water die verkocht wordt in flessen en die toegevoegde mineralen bevatten. Ja, And in America. Nederland zijn er maar twee. Evian en de... Dus Evian, Avian has it. Ja, met de- ja, Evian en Saskia, Ja. twee merken. Alle andere mineralen in Nederland vatten bijna geen mineralen. Yeah, it has minerals. Yes, This well, kind. de spa. Yeah, see? Yeah. So typically we get it because with the we like to drink the Dasani. It's in America. Dasani has minerals in it. Dus de Sani in Amerika, als je naar Amerika gaat, de Sani. Yeah, so we do get it. Yes. So it's good to even have, starting from when they're babies, you can have them drinking water.
of course, they are, when they start to be able to hold a cup, drinking from a cup, you can just give them water Dus and they'll het be is, very happy. Het is goed om de kinderen van kleins af aan te leren water drinken. Vanaf het moment dat ze een kopje kunnen vasthouden, leren ze water they drinken. I love when I see mothers and they give their babies the bottle, and instead of there's just water in there, or in the sippy cup. Dus ze houdt ervan als ze ziet dat mama's de kinderen de fles geven en dan zit daar water dat ze naar binnen kunnen And the children are nemen. drinking that water and they're very happy and content. En de kinderen krijgen dat beetje bij beetje dat water binnen. so you're En ze zijn heel tevreden, heel gelukkig. yes, so you're teaching them from an early age to just enjoy water. Zo, we leren ze van kleins af aan om te genieten van water drinken. So when you drink enough water, it actually helps you to feel full, to feel satisfied. Dus als je voldoende water drinkt, heb je een verzadigd gevoel. So you're not feeling hungry all the time. Dan heb je niet de hele tijd een hongergevoel. So it could be that if you're feeling hungry, it's possible you didn't drink enough water. Dus als je een hongergevoel hebt, is het heel goed mogelijk dat je niet voldoende water gedronken hebt. We often have to tell the children when they're saying often, "Mommy, I'm hungry, I'm hungry." We zeggen dikwijls tegen de kinderen, drink water. Als ze zeggen, mama, ik heb honger, ik Yeah, heb so we honger. have to, okay, well, drink water, drink your water. Drink Because it's water. not time to eat yet. Want het is nog niet tijd dat je Yes. moet eten. So this can help with weight loss as well. Dus het kan ons helpen om gewicht te verliezen. So it's really good to have water up until 30 minutes before you eat. Dus het is goed om water te drinken tot een half uur voor de maaltijd. And then to drink it about an hour after you eat. En dan te wachten totdat een uur voorbij is na het eten. This helps to improve your digestion and to absorb nutrients. Dus het helpt je spijsvertering en de absorptie van de voedingsstoffen. When we drink a lot of liquid with our meals, it actually impairs our digestion. Dus als we heel veel water met onze maaltijden drinken, dan belemmert onze spijsvertering. Yeah. So I'm not saying not to drink anything with your meals, but just you don't want like a tall glass of liquid with your meals. Ja, ik zeg niet dat je helemaal niks mag drinken met je maaltijden, maar ook geen hele fles drinken bij je maaltijd. But the more fruits and vegetables that we eat with our meal that's raw, dus de meer groenten en fruit dat we met rauw eten bij onze maaltijd, this will help to quench our thirst when we're eating. Zal ons helpen om onze dorst te lessen tijdens onze eten. So this will help it so that we are not craving something to drink so much with our meals. Ja, het zal ons helpen om het verlangen niet te hebben dat we steeds moeten drinken tijdens de maaltijd. And in people with diabetes, the more water that they can drink before their meals, it can actually lower their insulin requirements. Dus als mensen diabetes hebben en ze hebben voldoende vloeistof genomen voor de maaltijden, kunnen hun insulinevereisten beperken. So, when you are drinking enough water, when you're hydrated, dus als je voldoende water gedronken hebt, als je verzadigd bent, so you can avoid kidney stones and urinary tract infections. Kun je nierstenen voorkomen en urineweginfecties en bloeddrukval ook voorkomen. Kidney stones are really, really painful. Nierstenen zijn zeer pijnlijk. I had a health guest at the Lifestyle Center with kidney stones and she was in so much pain. I felt so bad for her. Ik had een gast, een vrouwelijke gast in de wellnesscenter met nierstenen en ze had zoveel pijn. And urinary tract infections are also very painful. En urineweginfecties zijn ook zo pijnlijk. So, it's just, if we include these simple steps, it can help reduce the suffering that we go through in this life. Dus als we deze eenvoudige stappen toepassen, kan de pijn die we moeten meemaken enorm
verlagen. And if we drink enough water, it'll give us more energy. En als we voldoende water drinken, krijgen we meer energie. I have experience with my daughter that when she came back from playing outside and she had really low energy, Ik heb ervaring met mijn dochter als ze buiten gespeeld had. En ze had heel weinig energie. she would drink water, and she likes to put lemon juice and stevia and make a lemonade. Dus ze kwam binnen en ze deed citroen en Stevia. stevia erbij. Yeah, and then she drinks the water and it gives her energy. En ze dronk het water op en ze had zoveel energie. And it helps her not to be hungry so soon before mealtime. En haar hongergevoel was weg en ze kon dan wachten totdat etenstijd was. And how many of you would like to have better thinking and be able to think more clearly? En wie van u zou betere concentratie hebben en beter denken? And you want to have better memory and you want to improve your mood. En beter geheugen en betere stemmingen. So you can drink more water Dus drink meer water. and follow all these other steps and you'll experience that. En volg al deze andere stappen en je zult die ervaring hebben. It sounds like a dream. Like, is it too good to be true? Het is bijna als een droom, te mooi om waar te zijn. And no, it's not. It's possible. It's something that we can have. It's right at our fingertips. Het is juist binnen onze bereik. We kunnen het allemaal hebben. If you've noticed, when you're dehydrated, you can get really bad headaches. Als je gedehydrateerd bent, kan dat leiden tot kloppende hoofdpijn. And it also, it's one of the easiest and simplest remedies to avoid constipation. En het is een van de meest eenvoudige manieren om constipatie te voorkomen. Is to drink enough water. Drink voldoende water. Okay. With how much water you need, there's a doctor from Loma Linda University in California. In Californië, in Loma Linda Universiteit, is er een arts. At least 6 to 8 ounce glasses of water a day. En hij zegt dat je op zijn minst 6 à 8 glazen van ongeveer 250 milliliter water zou moeten drinken. Of course, 6 tot 8 glazen. it depends on your gender and your age and your weight. Dus het hangt af van je geslacht, van je leeftijd. And so it's good to actually look it up according to how much you weigh, whether you're male or female, and your age, and see how much water you need. Dus het is goed om te kijken welke leeftijd u hebt, of u man of vrouw bent, welke gewicht u hebt. En dan kunt u dan berekenen hoeveel water u ongeveer nodig hebt. But a rule of thumb is to get at least 1 cup or 8 glasses of water Dus a het day. is ongeveer aanbevolen om minstens 8 zulke glazen per dag te hebben. Yes, and when you're working outside and sweating, you should definitely get more water. En als je buiten werkt en je zweet, zou je transpireert, zou je zeker meer water nodig hebben. And if you're sick, you have diarrhea, or if you have a high fever, it's good to get more water. Dus als je ziek bent, als je diarree hebt of als je veel zweet, moet je nog meer boven die 8 glazen, die hoeveelheid van 8 glazen drinken. So I'm going to let my daughter to present on sunlight because this is her part that she did. Mijn dochter zal over zonlicht spreken, want het is haar onderwerp. Is it on? Yeah, maar het door je alleen op de stream. Sorry. Only the stream. Okay, yeah, that one. Okay, so I'm going to be presenting on sunlight. So, Ik zal zonlicht voorstellen. so what is sunlight good for? Waar is zonlicht goed voor? So sunlight is essential for human health and well-being. Zonlicht is essentieel voor het welzijn van de mens. The health benefits of sunlight include generating the production of vitamin D, Dus de gezonde voordelen van zonlicht houden een vernieuwing van de productie van vitamine D in. supporting bone health, Dus het ondersteunt onze gezondheid van onze beenderen. and lowering blood pressure, Het verlaagt onze bloeddruk. preventing disease, and promoting good mental health. Het voorkomt ziekte en een goede
Het doet onze mentale gezondheid goed. So, how much sunlight do I need per day? Hoeveel zonlicht heb ik nodig per dag? Regular sun exposure is the most natural way to get enough vitamin D. Dus regelmatig blootstelling op een natuurlijke manier kan genoeg zijn om vitamine D binnen te krijgen. To maintain healthy blood levels, aim to get 10 to 30 minutes of midday sunlight. Om gezonde bloedniveaus te hebben, moeten we streven om 10 tot 30 minuten zonlicht te hebben midden op de dag. People with darker skin may need a little more than this. Mensen met een donkere huid hebben een beetje meer nodig per dag. Your exposure time should depend on how sensitive your skin is to sunlight. Ja, dus je blootstelling aan zonlicht is afhankelijk van hoe gevoelig je huid is voor zonlicht. Good. You can take that. Give me that. Good. All right. The next one is temperance. So, temperance can... Okay, go ahead. You can say temperance. Onze volgende topic is matigheid. It can be overeating, overworking, oversleeping. Dus dat houdt in te veel eten, te veel werken, te veel slapen. Going to bed too late. Te laten gaan slapen. Having irregular hours of eating and sleeping. Dus onregelmatige uren in eten en slapen. How many of you have felt like this man looks? Hoeveel van before? u hebben zich wel eens zoals deze man gevoeld? Yes. Ja, I know. I have felt like this before too. Ik heb me ook zo gevoeld. But the more I am in line with these 8 steps of health, Maar de meer ik deze wetten toepas, the better I feel even when I wake up. de beter ik mij voel. And I actually don't need coffee anymore. En ik heb geen koffie 's ochtends meer. Yes, it's amazing. I never thought I could live without coffee. Het is ongelooflijk, want ik dacht nooit dat ik zonder koffie zou kunnen leven. I was so addicted to it. Ik was zo verslaafd, zo afhankelijk van die koffie. But I am here to tell you that it is possible to live without it and you can feel so much better. Maar ik ben hier om te zeggen dat het mogelijk is en dat je zoveel beter voelt. So, what are the long-term effects of overeating? Wat zijn op lange termijn de effecten van te veel eten? So, it can really affect your digestive system. Het kan echt je spijsvertering aantasten. So when you're constantly overeating, what happens is the food will end up staying in your stomach for a longer period of time. Dus als je steeds te veel eet, blijft de voeding in je systeem op lange termijn. And then it ends up turning into fat. En het wordt omgezet in vet. And overeating can also impact your sleep. En te veel eten heeft ook invloed op je kwaliteit van je slaap. Yes, so it upsets your sleep rhythm habits. Het stoort je ritme en je slaapgewoontes. How many of you have eaten a heavy meal at night or eaten too late and then you couldn't sleep well? Wie van jullie hebben een zware maaltijd 's nachts gegeten of laat gegeten en dat je dan 's nachts Yes. niet meer kon slapen? Me too. I used to do it too much. Ik deed het ook maar te veel. Yeah, and I would get really sick too in the night or the next day because it was just too much food. Ik werd heel ziek 's nachts omdat het te veel voeding was. The thing is that when you've suffered enough from violating these steps of health, when you've suffered so much, you finally realize that you don't want to suffer anymore and you start making better choices. Als je deze stappen niet volgt, dan besef je dat je heel veel geleden hebt. En je wil die keuzes niet meer maken. The main thing is you have the knowledge, right? Het belangrijkste is dat we die kennis hebben. So when you have the knowledge, als je de kennis hebt, it can help you. That when you're suffering, het kan je helpen als je lijdt. Because of wrong choices, want als je lijdt vanwege verkeerde keuzes, then you know, okay, I know what's right and I'm going to do better next time. Dan weet je van het is verkeerd en volgende keer ga ik het beter doen. And you will eventually do better. En uiteindelijk lukt het u om beter te doen. Now, there's this really amazing way of it's an eating plan that doctors are adopting more and more. Het is een ongelofelijke plan die dokters steeds meer toepassen.
to help their patients to overcome many different diseases. Die hun patiënten adviseren om toe te passen om vele ziektes te overwinnen. And it's a 2-meal-a-day plan, and it's 2 good-sized meals, like good, where you're eating enough that you're not going to be hungry. En het is een plan dat je maar 2 maaltijden per dag eet. En het is een plan voor iedereen en dat je niet te veel eet. So, and when you're eating whole grain foods and you're getting enough fiber, then you shouldn't be hungry. Dus als je volwaardige voeding eet en je eet met vezelrijke voeding, dan zou je nadien geen honger moeten hebben. And when you eat at the same time every day, En als je op regelmatige uren elke dag eet, then your body is ready for the food. dan is je lichaam klaar om voeding This opnieuw te krijgen. And this will help you also not to be hungry. En dit helpt je om die hongergevoel kwijt te raken. The other plan is if you do 3 meals, make the last meal your lightest meal. Als je toch 3 maaltijden per dag wil eten, maak je laatste maaltijd je lichtste maaltijd. And not, what's that? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Yes. Yeah. And make it to where it's not too close to bedtime. That you want to have at least 2 hours afterwards. Ja. Dus hou een paar uren afstand van je slaap. Als je eet, niet te dicht bij je slaapuren eten. So I'm being told that I should stop now, so because I need to give my husband time to do his presentation, and maybe we can go over the rest of these steps on another night, because my husband has a lot of good information to share with you. Ja, mijn man heeft heel veel informatie om met u te delen, en ik moet het hierbij houden. Yeah. All right. Thank you. You're welcome. It was so nice.